Man beli work party. Makin yalpi. Kontrol dipelit. Yan size. Asli squad ada awan jadi treki. Asli squad gua murang yang nyeteki. Asli squad gua jawa jadi Kenny. Asli squad wong kemana seperti. Asli squad ada awan jadi treki. Asli squad gua murang yang nyeteki. Asli squad gua jawa jadi Kenny. Asli squad wong kemana seperti. Lebar kebahagia onder wolf op een zondag. Pannen gewesam semangat mereka foutelen. Dia repese bekim adipende asjebetima. Kom in ma astrak wolf murnigan weg. En jou is deze waanzin. Ik is zo ziek om namens spelen op mijn bullet. En je zag roos kruk. Als de bullet samen om mij draaien gaan. Je is spy, je is een naai. Jammer van mijn woord, maar als mijn kracht trap. Dat is een work befokt. Die leven als stap waarom geld je verdient. De maak je zaak, spreek je mijne al die jouw geld. Zo raakvol, dat zien is mijn plek. Als je in school, als je oude wat die trekt. Als je in school, dan moet je en je trekt. Als je in school, als je oude zijn niet kennen. Als je in school, wong je maar dat je trekt. Als je in school, als je oude wat die trekt. Sini. Wanneer guys is bijzingen. Oké, zoveel keer bij het zit 2, 3 of 4 eerst. Ja, maar ik ken hem, dus jij blijft zo maar in. Dus oké, ik heb vangen te zingen. Dus we aan het doen. I'm in my hood all day. It's the gangster way. You know my way. Them boys don't play. Oh, my niggas don't play. You know I'll be riding around the town and down the block. Rolling through my city. You know I'll be riding around the town and down the block. Just rolling through my city. I'm in my hood all day. It's the gangster way. You know my way. Them boys don't play. Oh, my niggas don't play. Oh, my niggas don't play. Niggas say Hollywood, a nigga done made it. If I don't make it, I'ma call her on FaceTime. She gon' go crazy. I just want her ass up, face down. Yelling out, baby. Reppin' from my city, know they miss me. It's been a while. Money ain't changed me. Whip it, then we flip it, hit up north. Fuck what it costs. European whips, we be floss. Limp when I'm walking, fuckin' with a boss. You know I'll be riding around the town and down the block. Apa ano mas man? Change na natin number man. Mas mahal lang natin. Yan na pa ba mas? Ja, getijden man. Je heeft zich ook zeker nee, ook al met die guys wil aan telen man. Nee, hij is nummer man. Alam mo sa getijden van een zat is iets zo alleen man. Salut my bro. Salut. Wie is die booty mee bro? Ja, zij man player getijden man. Correct. Zo alleen, zo iemand maar getijden. Bukan dia silo. Moment bro, change sila may gusta niya lang bro. Wax staan jullie kan akam jullie boete laten ons kijken. Veel nee man bro. Als je zo boete jij me bro. Man ken je wel falen me bro. Bro blue kan op die al man bro. Zie je bro? Kaya busi mi bro, in pasal singe, noki bayo pasal singe bro. Correct. Nee, get toch mee me bro. Nee, dat is Nee, eigenlijk kan pak hem eens forza die nummer. Ja, nee. Zie je bro? Nee, dat is anso saya choose. Maar dat forza die nummer bro. Yes, watch me bro. Everybody knows my name. Baby, I'm coming home cause a nigga ain't changed. You know I'll be riding around the town and down the block. You know I'll be riding around the town and down the block. I'm in my hood all day.
Since and the only number is we was a superman since no force of us and was a man guy was in the bus was in the hungry guys since Ko pagkastra mi bro, sis mo ay mo si. Yes, nagsaya Kay mi bro, kaya ako kop sing. Nagsaya ni bro. Kaya ako kop yung pagin guys, makay balaway mi bro. that's the way to live. Ni kimos mi bro sing. Kay mi bro, as may ex na using. Nakani kakmat mi bro. Awans. Gom lonso si kaki man. Awal mi bro kay aputik lang sa fawn mi bro. Ibro sa butit ka fa. Madalang sa mas klam bluto po dia no vat dalang no monok via men sa skit. Gom lonso sa jidang wai si mi bro. As na kayas no guys. Saya man now lag kray yung fan once mo. Bat Aka nila mga bat mat. Ha? Ayan, no kagkop mo spot pa ni guys. Eh, next ali pa kami sa ni awans mo sa kopa magfali man. Oh yeah. Pagkatulad at an na sut an mi bro. Yes, Ekaster ka biya na iya ka take video. Kay aswa tayo sing. Yeah. So prat. Awans. This the guys. Kay trasi daw sing. Maazakak mo ko man slang guys mi bro sing. Sige, trek kan plaza buko. Kay. Awe. Idelak na bro. Nawan so set full in la. Kay mas kay talaga. Said I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's only my nigga. My nigga. Ini uso sini spam ini uso sini. Pero style mo bro sing. Walas guys. Beli ko ng stress sih man. So kali so. Mana sa pitching na pas buti na yun. Pero mo wari ni wan. Ito boto to blast mas ko nagsok na yun pero ito. Hey no bro, nila lagsi ka tayo. Bisa mo gusto dirazo ng lagsi. Kada lado mat. Hoy lani. Para mana na white guys sa puwat sama. Ay ina mo sama. Simpox, lani, gusto mo sila lani. Ah, dahil kung sa sapat lan, yung waran. Suway no mo sa plek pat. Dahil boys, mati na. Yan na usang pedala mo. Ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's only my nigga. My nigga. My nigga, my nigga. My nigga, my nigga. It's only my nigga. My nigga, my nigga. It's the motherfucking one. You know I'm down with the niggas down for me. I got 2 words for your love and loyalty. It's really my nigga tripping on a half a beat. And when you stay at a wall and buy everything you see. Yeah, I'm out down, that nigga get twisted. Nigga get the tripping, knock you break it out your biscuit.
Yes, dat is zo nice. Yeah, you master. Boys, wat dala, want zoek dala nou. Nog maat samen. Ja, nee, als we ons uitgooien, als we ons lijken voor hem, bro. Als we naar zomaar betrappen, dan is het een tak of een ding wat we net vast hebben. Ja, we kan je naar de gym pops. Boys, ik like om er wat is lang hij wordt. Kijk je normaal aan. Mama, smaak klaar op je voetjes mee, bro. Zingen. En als we nog iets Wat man, ja, dat wist die man. Boys, dat is de hoekjes man. Hoe is zomaar alles wat ons zit. Alles, gewoon smaak, ons blazen en aankan. Yes, is me, bro. Ik voel daar aan de laan, zaterdag of soms. Yes, man. Je wil er jij, man. Nomor dala van mij, man. Je moet even zimpop afhouden, man. Je gaat een nummer voor staan met botti. Weer dan naar de kapatien. En was niet. Zij schiet om die Rico. Yes. Nog trekken nummer. Die Excel squad. Yes. Ze maken het arme ons, man. Was, ze gaan alle klap man. En als we klaar dan gewoon zomaar uitzingen voor het zijn nummer. Ja, nee, in Rouen kan je ze aan een boevetje uit. Is kakskillen gevaarlijk, ons. Dus we moeten oppassen voor alle van die guys. Zien, het zinpop is kakskillen mocht. Zingen ze ons met een blaas, nog een trekje man. Voor het zijn nummer op. Ah, zo. Salut. Ja, salut dat moet dan. Maak voor. Ik ga een nummer voor staan en wat gym pop af. Ik zelf want zingen in kop. Maar ik ken niet van mij nog aan die guy misschien. Ja, en je is fris, laat je is fris. En een nummer voor staan nou eens. Hele. Ja, laan niet. Hij nomor een plek vat, man. Wat kijk hier? Hij nummer moet plek vat man. Kabel het boetje van een safari zo gaan hulle slaan op. En kan je ons met een varktrap inleggen, man. Ons met een vermorsel, je ziet. Nog een trekje getuigen. Ja, kijk je, dan kom je maar niet laag. Kijk, je gaat staan één staan, dan kom je een keer niet van mij. Ja, nee. Gym pop en Salut, salut. Oh, salut. Kom je met een laag ooit zien man. Nou, zei nou die dag ik maar dan zei dan was dan doodjes maar dan laat me zo weer op de hoek man zingen.